door weer en wind staan jullie daar. Volhard het voor onze idealen, onze kinderen en onze kleinkinderen. Ik ben trots op jullie. Jullie zijn er altijd. Hey, en wij zijn trots op jou. Ja. Strijders, de zorg in Nederland. 40% van de Nederlanders geeft aan dat ze moeite hebben met rondkomen en sparen nauwelijks lukt. De economie heeft zich hersteld, maar de burger merkt daar helemaal niets van. Jaar op jaar zijn er prijsstijgingen doorgevoerd en op het bord gelegd van de burger. Ziektekosten, energie, btw en ga zo maar door. Wij zijn kaalgeplukt door Den Haag en de portemonnee is leeg. Den Haag, ik heb nieuws voor u. Bij ons valt niets meer te halen. Voor 1 januari 2006 betaalden wij 31 euro per maand een zorgpremie. Nu 2019 betalen we 4 keer zoveel voor een basisverzekering. En wil je een aanvullende verzekering, is het alleen weggelegd voor de burgers die het breder hebben in portemonnee. Ook zo'n gedrag van een maatregel is eigen risico. In 2008 betaalden we een eigen risico van 150 euro en anno 2019 is het al 385. Burgers gaan niet meer naar de huisarts en degenen die dat wel doen haken af als de huisarts het nodig vindt om een aanvullend onderzoek te doen. Vroeger betaalden we niks. Ja. Of wanneer de medicijnen worden voorgeschreven. Heel veel mensen kunnen het eigen risico niet meer betalen. Er ontstaat niet alleen een onnodige discussie met de huisarts over het eigen risico, maar het creëert ook een onnodig gevaar voor de volksgezondheid. De marktwerking die is ontstaan is een doemscenario die vandaag de dag werkelijkheid is geworden. Een man die 100 dagen in het ziekenhuis moet liggen omdat er elders geen plaats is voor hem. Gaan wij zo met onze ouderen om hier in Nederland? De wachtlijsten die overlopen. Strijders, we willen de marktwerking uit de zorg. Wij willen weer terug naar een nationaal zorgfonds. Een fonds voor alle Nederlanders. Strijders, en schaf dat bedrog van het eigen risico af. Den Haag, wij willen geen eigen risico in de zorg. De zorg is er voor iedereen. Den Haag, ik heb nog een nieuwtje voor jullie. Wij gele strijders gaan net zo lang door tot er naar de burger wordt geluisterd. Dankjewel.